Welkom meisken thuis. Welkom bij alweer de derde uitsturing van Nijbeets Gietrog. Ik joet zullen we met een jelloere live televisie vanuit het museumtrein het Damshoes komen. Joet verzels weer live muziek, een talent van de dag en we gaan weer mee naar het jaar 2050. We zullen zien hoe het er dan uitziet. Maar net voordat we de kunstenaar van de dag sprutsen gaan. Je kent inmiddels het concept. Aan het begin van de uitsturing praten we met de kunstenaar. Die vertelt dus wat ze meidjes wil. En aan het einde zeggen we wat het worden is. Kunstenaar van de dag is Jacqueline Verhoef. Jacqueline, wat zegt u voor is meidje? Ik ga iets van vilt maken. We hebben gisteren gezien dat de schapen geschoren worden. En van de wol die daarvan afkomt kun je prachtige dingen maken. Is het dan zo dat de wol die hier gisteren geschoren is, dat je die nu vandaag gebruikt? Nee, zo is het niet. Dat is hele vieze wol waar echt nog de stront en het vet en de beestjes in zit. Dus ik gebruik gewassen en gekleurde wol. En dat is ook lekkerder om mee te werken. Dus we moeten eigenlijk even vragen of de schapenscheerders de wol even willen wassen. En dan zou jij dat kunnen gebruiken. Ja, van tevoren het schaap wassen, dan scheren en dan kan ik gelijk aan de slag. Nou, dan zijn we voor gisteren al te laat. Maar wie weet voor het vervolg. Doe je nog meer dan viltbewerking? Ja, ik schilder en ik geef cursussen en workshops. Oké, veelzijdig talent dus, veelzijdig iemand. Waarom kies je voor viltbewerking vandaag? Omdat gisteren al een schilder aanwezig was en vilten is toch nog vrij onbekend. Er zijn de laatste jaren steeds meer kunstenaars die vilt gebruiken om vorm te geven. En in het interieur wordt het steeds meer gebruikt. Oké, het wordt er steeds vaker gebruikt. Ik ben benieuwd. Ik heb er nog niet veel gezien, dus ik ben erg benieuwd wat het aan het einde van de uitzending zal worden. Ik wens je heel veel succes met het maken. We komen aan het einde van de uitzending bij je terug, zoals ik al zei. Oké, succes. Dan gaan we nou naar wat swingends. Daar hebben we volgens mij wel zin in. En deze dames die hier staan, die kennen volgens mij wel verzwargje. Waar bist u? Ik ben Emma Mulder, En bij welke vereniging zit u? bij KNV. En wat voor vereniging is dat? Kracht en Vriendschap. En dat is de gymnastiekvereniging, toch of net? Ja, maar ze kennen direct dansles Jan. Je hem doen op muziek? Ja. Oké. En wat voor nummer ga je hem doen? Nou ja, we hebben een mix maken van al die versjes die we heel leuk vonden. En uiteindelijk is dit het versje. Mooie, vlotte muziek dus? Ja. Nou, succes. Zet hem op. Ik jou in de ronde. Some people like your mambo, some people like the cha-cha, some people like the tango, or sing la cucaracha. Some people like to party, some people like to sleep. Turn this club around. If you want more, just check my swagger out there on the dance floor. Yeah, all the ladies gonna knock on my door. Gonna be the time of your life. We're gonna do it tonight. Do it tonight. Something's heating up, heating up. Go check my flow. Hey, meet me up on the VIP floor. DJ, speed it up. Play it loud. We're gonna turn this club around. Let me introduce you to my party people in the club. I'm loose. If you go hard, you gotta get on the floor. If you're a party freak, then step on the floor. If you're an animal, then tear up the floor. Break the sweat on the floor. Yeah, we work on the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. Baby, tonight, turn the music down. Let's be dancing, dancing, dancing. Set the floor on fire. Throw your hands high up. Everyone dancing, dancing, dancing. We dancing tonight. You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. Hello world, wake up, it's party o'clock. Hello world, wake up, it's party o'clock. Applaus voor de streetdancers. De vlier trillen ervan. Nou, daar krijgen we volgens mij wel toast van. En deze man die hier naast me zit, Douwe Wiersma, de kinderen volgens mij wel verzwargje. Ik zie alleen een keer een sportdrank staan. Wat is wat mijn naam? Nee Jan, ik ben filoloog, dus ik doe alles maar wien.
Ik heb mijn diploma halen op wijnacademie, zoals men dat zo mooi neemt in Nederland. En daar leert alles over wijn, over druivensoorten, over gebieden, over smaken. Want moest ik proeven, want ja, we begonnen op Manje te morgen altijd met 12 verschillende wijnen te proeven. Nou, ik begin wel eens een week op een mindere manier. Ja, wienexpert, dus een protte wienproeven. Hoe zit die van een finoloog eruit? Het kan net alleen maar wien drinken wijzen, denk ik. Nee, dat klopt. Het is natuurlijk wel een basis. Het is een finoloog. Vaak wordt het ontsluitend bij de Slietersbond wordt het broekt. Maar ik in de horeca, juist het, een heel protte sommelier ben finoloog. Dus het is een diploma wat eigenlijk erkend is. En de naam finoloog alleen is dus net erkend. Maar het is dus finoloog van de Wijnacademie wezen. En dan moest die titel ik broeken. Het is een soort beschermend beroep, snap ik. Nou ja, finoloog, dat zei al wat het ongeveer budget. Maar is het een beroep, is het een dagelijks leven? Of hoe zit dat? Ja, dat doe ik zeker. Ik werk hier nu momenteel op een hotelschool. En ik werk hier van mezelf 1 dag in de week. Een beetje wienhandel, wat wienbrouwerijen doen. Want ja, het is momenteel toch een hot item. Mensen zijn geïnteresseerd in wien, in eten en drinken. En ja, elke wien is weer anders. Dus een protte proeven en een protte uitleg daar aan. Ja, ik snap het. Nou zie ik nog volle meer attributen, Jere. Net alleen de fles, maar ik nog een grut zwut, een grut sabel. Wat gaat daar met aan? Nou, ik ben in februari, mijn collega van mij, ben wij naar de Champagne geweest. En daardoor ze eigenlijk op de manier zat men het vroeger die in de tijd van Napoleon een fles wien op een matje. En dat zie ik nou even zelf. Lid dus inderdaad, maar Sjen, ik doe even een stap achteruit als het zo. Hij komt er aan, Jan. Oké. Nou, ik zou zeggen, ik neem even de romte, neem die tijd. En get er. Zo. U is finoloog, jou om een applaus. Goed, dan gaan wij nou verder naar het dagitem. Glazen wien kan inschonken worden voor het publiek. Maar nog net voor u, wij moeten eerst nog maar even verder. Het dagitem van Joert. Wij doen de zorg als dagitem. En waarom de zorg? Nou, de laatste jaren in de zorgsector in Arbeets flink groeit. De zorgboerderijen die riezen de groen uit, kunnen we wel zeggen. Er komen aardig protten bij. En voor u ben aan tafel zitten kwam Akkie Talsma en Tineke de Vries. Welkom allebei. Jullie zijn allebei de eigenaar of begeleider van op een zwartboerderij. Aanstaan zullen we maar even verder praten hoe het leven op een zwartboerderij is. Maar eerst gaan we even naar een reportage van uw verslagjouster Thea Wouda, die bij hem west had op een zwartboerderij van de morgen. Goedemorgen, dames. Goedemorgen. Sinds Tineke moest ik hier in partij bij Ellie. Nee, dat ik weet. Nee. Misschien wel het boeren hier bij Achie en Hans. Ja, maar daar is je straks. Ja. Ik wel even op je wachten, rijd ik straks even mij. Ah, dat is leuk, joh. Gezellig. Wij zijn een zorgboerderij de Riepen en wij bieden de dagbesteding van mensen met een beperking. Oké, en hoeveel hulpboeren binnen hier? Een stuk of zo. En wat doen we hier zo al? Wij verzorgen de beesten, maar binnen doen we creatieve werkzaamheden. Gerrit is aan het filten, maar in de werkplaats ben je met het hout vaak aan de gang. Oh, mooi. En boeten hij hem al je beesten die ze verzorgen kunnen? Ja, zeker. Prima. Skiep en ze zijn al aan het werk in de werkplaats? Ja, ze zijn aan het werk. Zullen wij daar even zien, Maya? Ja, zeker. Dus dit is de werkplaats? Dit is de werkplaats. En wat gebeurt hier al jaren? Sjouke die maakt momenteel de vogelhakjes helemaal oud, een beetje oud verven. Die worden verkocht in een woonwinkel in Beetse Zwaag. En Bardo die verft de paaltjes van het zwembad, waar wij vrijwilliger binnen. En Bart die maakt mooie sterren om zijn dakbordautomaatje. Goedemorgen, waar bestou? Wat En wat doe je hier, Bardo? Paardenzorgen. Paardenzorgen. Is dit in hinder? Ja. Oké. Goedemorgen. Goedemorgen. Moest bij hier bij Ellie? Nou, dat we weten. Nee. Oh. Nee. Nou. En nou we hier toch binnen, zullen we dan wel even bij je Maya? Natuurlijk wel. We zijn hier gekomen, we gaan een stichting opzet. En we gaan zorg voor pubers eigenlijk, van 12 tot 18 hier. En die vangen we op. Ja. En hoeveel banken heb je plaatsen? We kunnen in ieder geval 8 kinderen plaatsen, maar nu nog niet, want we zitten nog steeds met de verbouwing. Dus we hebben intussen nou wel 3 kinderen hebben we nou hier. En we hebben ook een pand waar dan straks mensen ook komen die ook een probleem hebben, die even tijdelijk onderdak kunnen hebben. En dat is ook nog en dat komt gewoon in de verhuur, dat ze af en toe een kamertje kunnen huren. Oké. Dus de doos je eigenlijk in je van? Altijd. Ja. Altijd. Ja. Ja. Een probleem ben Ja. die in de gezin moeilijk zitten. Ja.
Nou, hier is dat een meisje tegen. We gaan maar naar de volgende. Er is hier nog een zwargworkrij in de buurt, dus maar we daar maar even zien. Hé, Brantenaggi. Prima. Ja, doe het. Hoi Hans. Hoi. Wat ben je trouwens hier bij Helly, joh? Oh, dat is goed. Maar nog weer nog dags binnen, maar wij dan nog wel even weer op zwargworkrij zien. Dat is zeker mijn dag, ja. Wat je bij die oren zien, gaan we die Erik zien. Mogen we Erik even zien. Nou, wij zijn Hans en Akkie Talsma en wij zijn hier op het boerenheem. En wij bieden dagbesteding en begeleid werken aan volwassen meisjes. De jongste die is 23 en de oudste 80. Dus, dat is een heel leeftijdsverschil. Er zit van alles, leeftijdscategorieën bij. Ja. Dus je hebt ook ze hadden alle jaar wel hulp van de björkerij en van de beesten en moederleven. En hoeveel cliënten kan je wezen per dag? We hebben meestal 4 op een dag, maar het varieert echt per dag. Elke dag weer anders. Nou Gijs, stap in jongen. Breng je lekker naar huis toe. Ja, tot Safi hier het filmpje. We zeggen verslagjouwer Thea Wouda. Allereerst zwartboerderijen oude hier in de buurt van Nijbeets. Akkie, hoe kind nou eens dat er zoveel zwartboerderijen in Nijbeets binnen? Had Nijbeets iets speciaals? Ja, de vrees me wat. Ja. Is het de romte die er is, die het zwartboerderijen aantrekkelijk maakt je? Of... Je bent vanzelf wel een prot boerderij en werd het wel mooi ken. Daar ben ik wel wat boerderijen te Cape, best de laatste tijd. Dus ik denk dat dat misschien ook wel wat mij te maatje. Dat is wel heel belangrijk dat je de romte hebt om een zwartboerderij op te zetten. Ja, je hebt vaak vee en er moet wat een beetje groen bij. En ja, dat kan net in een grote stad. Nee, dat is weer inderdaad. En dan Nijbeets is inderdaad wel een goed plak inderdaad waar de romte is. Heb je naast de romte ik nog meer nodig, zoals persoonlijke kenmerken? Ja, je moet het wel leuk vinden om met meesten om te gaan, want je bent er de hele dag mee bezig natuurlijk. Dus ja. Het moet je lezen? Ja, je moet er wat leuk vinden om van meesten te zwaarden en de hele dag bij te werken. En vee, dat moet je leuk vinden natuurlijk. Je moet goed omgaan kennen met meesken en met vee, precies. Nou, Tineke, hoe zit een dag, we gaan al even wat jongen natuurlijk bij je, maar hoe zit een gemiddelde dag op een zwartboerderij bij jou eruit? Oh jeetje. Nou, we beginnen om 9 uur met een kopje thee. En dan verdelen we de taken, wie gaat wat van. En dan gaan we om kwartier los eigenlijk. En de meesten doen dan hun eigen taken. De pieken eten jaan en de ponies verzwargen. Had iedereen een eigen taken? Bijna wel, ja. Ja. En nou ja, na de koffie beginnen we dan verder met de taken, zeg maar. Of we beginnen wat creatiefs van, of we gaan naar de tuin. Of we gaan inderdaad naar het zwembad om de tuin te verzorgen. En naar het zwembad? Het zwembad hier in Nijbeets? Ja, wij zijn vrijwilliger bij het zwembad. En dan skoffelen we wat en houden we de tegels skin. Je hebt nog net alleen nog werk op je eigen boerderij, maar dus ik nog daar boeten? Ja, er zijn wel meerdere tuintjes van particulieren die we verzorgen. Ja. Oké, dat is heel handig, dat is geschikt. Dat kan ik me voorstellen, dat mensen dat wel noffelijk vinden dat het voor een ding wordt. Nou zien we de cliënten, of hulpboeren, ja, ik zelfs al in het filmpje. Dat is een hele mooie benaming. Maar de cliënten komen bij hem thuis op een boerderij. Wat doet dat nou met de skiering tussen werk en privé? Want ze komen toch heel dichtbij, denk ik. Het werk vooral zelf. Ja, wij zijn aan de keukentafel begonnen. En de eerste zo'n hier, zowat, hebben we echt gewoon in de hozen zetten. Maar toen winnen we volle litser. Toen winnen er 3 mensen, dus toen ging dat best. Maar op een gegeven moment, toen het wat uitbreid werd, toen werd dat wel wat een probleem. Dus we hadden ook een mooie kantines, dat zijn jongen ha. En dan is het echt apart. Dan geven we me echt naar je werk daar. Ja, je had een scheiding tussen werk en privé eigenlijk wat creëert in de tijd. Ja, dat we in het begin hier we dat net. Maar dat is toch, voldoet is wel heel best. Oké. En tot slot een laatste vraag. Het is nevens mij zo, de hulpboeren komen vrij lange tijd bij hem. Net een week, maar volle langer. Is het moeilijk om naar je vriend weer afskiën te nemen? Gaan we nog net die in. Hij hem nog net die in? Nou, dat is een heel duidelijk antwoord. Nou, misschien, ik hoop voor hem dat het ik net hoeft. Ik wil hem allebei de tegen danken van hem taallichting over de zorg hier aan tafel. Gaan wij nou naar het verste thema, Douwe Dijkstra. Maar je zien cartoon, Douwe Lipmachine, wat hast er joerd van maken? Koek?
koeknuffelen. Koeknuffelen op de zorgboerderij. Nou, wat dat geen goede zorgtherapie is. Prachtig, prachtige cartoon. Nou, dan is het nou weer tijd voor het talent van de dag. Dat is het fietscrosser Harmen Droos. Harmen die maakt normaal de stritten van haar beets onveilig, maar Joet maakt het er hier het museumterrein onveilig. En volgens mij komt er al aan. Applaus voor uw crosser. Harmen, kom erbij. Harmen, mooi, je best. Ik zie jullie aancrossen. Dit is een mooi parcours hier. Komst je wel vaker op een fietscross? Nou, hier net, in Damshuis net. Wij bestaan een protten? Nou, in het dorp. Bij de benzinepomp hier in Nijbeets. Bij de benzinepomp, waarom ben je dat een geschikt plak? Nou, daar kan je mooi springen en dan kan je wel trucjes oefenen. Oké, dus daar zie ik echt wat roegere plakjes op, hak in de gaten. West even wat loskist. Ja. Oké. En dan was het door trucjes, hè? Hoe moest die nou leren? Nou, gewoon een keer was naar je skateparken gegaan. Daar ben ik over de BMX, dus die krijgt wat beter dan mij binnen. En dan leer ik het weg van hun en dan probeer ik het hier in Nijbeets. Dus het is eigenlijk letterlijk wat vallen en opstaan? Ja, eigenlijk wel. Oké. Nou, ik vind het geweldig om te zien hoe je dat leert hast. Ik zou dat hier thuis nog even één keer zien voor de meesten thuis en voor de meesten hier op het terrein hoe je dat crost. Ga nog een keer flink jou er voorlangs. Daar gaat er, jongens. Jouw is talent van de dag. Een applaus. Harmen de Roos, de fietscrosser. Dan is het nou alweer tijd voor de soap. Het is tijd voor de soap. Hier komt er weer stil zien hoe het oude rint, maar die nieuwsgierige man. Komt-ie! Wat deed die man daar gisteren? Niks. Jawel, hij zei iets tegen mij. Ja. Nou, wat dan? Eigenlijk mag ik het net sissen. Ah, kom op, die mensen staan al sissen. Oké, goed. Echt? Ja, maar dat was echt een trots sissen, hè? Ja, ik kan niet moeilijk. Oké. Kan ik eerst me helpen? Ja, wat is er hier aan de hand? Staan nu voor de sfeer? Niks. Niks. Nee. En die man dan? Weet je het? Ja, mij maar een keertje een Prosecco. Prosecco. Kom eraan. Lekker, hè? Kom, maar wat is er? Snel maar je zaken. Ja, bij mij uit leidt een jacht van 40 meter, dus ik moet er snel in. Ja, welkom. En, hast du vannacht lekker slaapt? Ja, wel. Ik net. Ik ga... Zullen we even een bakje nemen? Dobbe. Ik ben bijna klaar met mijn lijstbeesten. Oké, mooi zaak. En wat vies het over mijn beet? Ik vind het een beetje een vreemd smeken. Ja, het is wel samen, ja. Ja, ik vind gewoon apart die manieren en... Nee. Ja, alles. Ja. Is heel leuk, Ja. Nou. Kan ik eerst bij helpen? Ja, nou, ik wil een koffie, maar wat die man juist te vregen? Niks. Nou ja, die man die vertelde juist wat die fluisterde wat je zei. Ja. En wij willen dat wel graag weten. Ja, maar dat is ze. Waarom net? Wij zijn echt de beesters. Bijvoorbeeld beesters. Oké, goed, dan is het wel. Maar net niet met beesters zetten. Nee. Oké, goed. Echt? Ja. Wow. Maar echt net 3 zetten. Nee. Ze veerster. Ja. Nou, mij, waar je toch ik wil weten? Iedereen weet het, de beesters, die vreemde man, de directie van de jachthouden en het hotel, wij willen het echt graag weten. Maar net zitten. Alsjeblieft, iedereen weet het nou. We weten dat die man eigenlijk op met een meidje had. Dat maakt echt net zissen. Alsjeblieft. Dat maakt echt net. Maar ze is echt niks gedaan. Oh, oké, goed, dan zie ik het wel. Binkwad krijgt naar beet, beziek van... Ja, dat weer alweer de show. Dat weer alweer. We zijn erg nieuwsgierig. Waar komt er op visite in Nijbeets? Zou er echt komen? Waar zou komen? Morgen weten we het. Morgen in de laatste, begin en laatste studeren mag zitten van de show. Maar het einde van de show komen we al bijna weer aan het einde van deze uitsturing van Nijbeets in Droog. Maar net voordat we zien wat het kunstwerk van het eigen is. Jacqueline, hoe is het bevallen met Samenvatting wat een meisje? Dat valt niet mee, vooral niet met die harde wind. Lol bij het gewoon om mijn handen vandaan.
Maar nou, het is redelijk goed. Als hij droog is, dan is hij nog wat steviger. En dan blijft hij in model. Hij moet dus inderdaad nog even uitdrogen, begrijp ik. In de vorm waarin die uiteindelijk moet zijn. Precies, ik begrijp het. Als mensen willen zien, als hij goed uitgedroogd is, waar kunnen ze dan naartoe gaan? Tot eind april heb ik een expositie bij Epos, hier in de oude Rabobank in Herbeet. En eind mei zijn 2 weekenden open atelierroute in Opsteland. En daar doe ik ook aan mee. En dan is mijn werk dus in mijn eigen atelier. Je hebt een eigen atelier? En hoe heet het? Ik wil toch vragen, je bent me voor. Hoe heet het atelier? Atelier Blauwgras. Atelier Blauwgras. En waar is dat te vinden? Dat is op de weg naar Beesterswaag aan het fietspad tussen de Tolhekbuurt en het fietspad in. Daar zit mijn atelier. En voor mensen die niet uit Nijbeets komen, waar kunnen die op internet al ergens iets van jou vinden? Ja, ik heb een website www.atelierblauwgras.nl en over de open atelierroute is www.kunstinopsteland.nl. Nou, duidelijk liep het mij voor de meesten thuis. Nou, we weten wat de kunstenaar Jacqueline Verhoefmaker had, komen we helemaal aan het eind van deze uitsturing. En we komen aan het eind beginnen eruit onder de begeleidende muziek van uw huismuzikant. Auron Thies die weer de begeleiding op gitaar voor uw talent Greta Andela. Juster stond er hier met zijn band en Joet speelt er solo op een gitaar. Ik zou zeggen, graag tot morgen bij de 4e aflevering van Nijbeets Giet Terug.